De band binnen heel fanatiek, want er staan bijzondere gasten te zien. Jonkheer Siebrand Goffers Roorda, mooie vrouw en dochter. Roorda, wie om de bij 1500 een wichtig man inspannen. Wij hebben ze heel erg onmoedig, want ze hebben hele mooie speeltjes ontwaan uit de midzien. Een kuppen en ze binnen ont blinde mannetje en kroon. Ze bouwen de spannende toer naar. En we vinden het belangrijk dat ze de lokale geschiedenis mogen krijgen. Wat zit er achter op die t-shirt? Een Roda wapen. Een familiewapen. Ja, En ga je dat zelf maken? ja. Hoe ga je hem dat in? Mijn verf en dan mijn sponsjes. Je zoen haast vergeten dat het jood alle keren om sport draait. Doch krijgen de band flink wat beweging. Rond 1500 ben wij hier in Spannen. Op een staat hier krijgen we ons boet naar het dorp. Van hier is hier een restauratie in het kerk. Is mijn graaf zien tevoorschijn komen. Mijn graafkelder heeft verschillende gronden. En dan lijkt het ouder hier een heel leuk idee om dit te broeken om bij de koning te spelen. Al dat sporten en al die skierdenisverhalen maakt je hongerig. Waar zitten bij hem op tafel? Hoe heet ik alweer? Heb ik vier. Dat wie een man die heel bekend is in Spannen. Een soort van ridderachtig. Hij hier ruzie met Grutte Pier. Die leefde vroeger in 1500.